Samen had het hier betoon op Artisdijk klinken. Simaten van het chitteam en oormeesting die dicht bij de omkom wat zijn stienen, zullen één voor één een saluutskot lossen. En beginnen de treien witte blond de loft in. Je bent begonnen met een team jaren terug. En je bent eigenlijk in een leeftijd dat in principe elk jaar iedereen er nog zou moeten zijn. En ja, door een bepaalde noodlottige omstandigheden gebeurt het wel eens dat mensen dus te vroeg verdwijnen. Ja, en de eerste keer met alles blijft apart. Dus we hadden zoiets van de eerste keer dat we weer gaan kabitschieten willen we dat toch wel heel bewust en uitgebreid bij stilstaan. Dus vandaar dat we dat zo bedacht hebben eigenlijk. Ja. Vind je hem dat net een beetje apart dat je hem nou een knal lossen ging wielst hij toch een gasexplosie omkwam is? Ja, dat kan, maar kabitschieten weer voor hem alles. Hij wie er altijd heel erg gerust en hij maakt de mooiste filmpjes, maakt hij altijd. De 32-jarige Vito kwam deze zomer met zijn gezin om bij een gasexplosie in haar vakantiehuis in Zuid-Italië. Ze wienen op bezoek bij familie. Bernardo Vito, je te zien op beelden nu 2008, wie al jaren lid en cameraman van het kabitteam in Driels. Als liet jonkje wie er al belutsen bij het kabit zitten. Dit hier is voor u eigenlijk echt een zwarte bladzijde voor u. Dat is al een dag wezen dat wij met een lach en een traan. Zo zal het zo wezen, zo zal het 31 december wel wezen. Ik was altijd degene die toch gedurende de dag altijd even met de auto een rondje gaat rijden van hey, waar zijn we te horen, waar niet. En ja, meestal was Bernardo dus eigenlijk wel degene die met mij meeging. Zo van oh, even horen van hey, daar zijn we nog te horen en daar kunnen we wel even wat opnemen. En, dus ja, dat zal nooit weer hetzelfde worden. Absoluut niet. Nee.